met een amuse. Daarna gevolgd door wortelkomijnsoep. En als hoofdgerecht ganse gehakt rolletjes met blauwe schimmelkaas. Ik ben hier 1-2 keer in de week. Het plezierige is dat je heel verschillende mensen binnen, heel verschillende leeftijden binnen. En ja, dat is heel aardig. En het eten is altijd heel goed. Natuurlijk kookt het restaurant altijd heel gezond voor zijn mensen, voor een zacht prijsje. Maar wij proberen als we de seizoensdiners doen altijd met opzet iets erbij doen waar mensen een beetje over gaan praten. Nou, het leuke vind ik persoonlijk dat ik verdiepte me nooit in op internet wat ik s'avonds krijg. Het is hier altijd goed en ik laat mij steeds verrassen hier. Iedere keer als ik hier kom is het eten anders. En ik heb nog niet meegemaakt dat ik gezegd heb van goh, ik had wel iets anders gelust. En doordat ik vooraf niet weet wat ik krijg, smaakt het me des te beter. Hoe wie het van de jongen? Hoe heeft het tot nou te smaken? Ik vond het fantastisch. En wat heb je gehoord? Ganse gehakt. En dat was lekker. Hien je dat wel eens eerder eten? Ik eet het nooit aan. Ik eet het verder nooit aan, maar het was wel lekker. En wat is er zo leuk aan dit restaurant? Wat is er zo bijzonder aan? Ja, ik kom hier één keer per week. En het contact met mensen is dat belangrijk. Wij hebben hier ook even een hapje mooi eten. Het is lekker, de sfeer is goed. En volgens mij krijg je het toetje nog. Nou, daar reken ik wel op. En als het zo is dat ze wat chinopzuster dan vind ik heel best op die Van Dijenkop te eten. Ja? Want de desserts ben hier heel goed. Ik ben Peter Bosma, ik ben dus 28 in Heerlijke Malboer sinds februari 1980. Ja, dit is de laatste dag. We hebben nou nog een wijn met jouw eigen naam erop, maar daar komt wel verhoring in. Er komt daar een Noordennaam op staan. Maar hij heeft verder geen heel zorgen meer en geen risico's meer. Nou jongen, dat was hartstikke bedankt. En Ja. de verrassing komt nog, want ik ben het maandje weer. Ja, Er is nog wat aan mij te goeden. komt weer. Maar het komt leer. Ja, dat komt goed. Nou, bedankt voor de conditie al hier. Ja, die doe ik. En Het zal wel onwennig worden. ja, Maar ja. het is het over, nou. Nou, zo'n je zei ze naar mij ophouden met je werk, dan zit je in een probleem. Maar voor jou is het juist een naaie start. Ja, het is een hele nice start als vrachtwagenchauffeur zijnde. Ja, het is heel wat nice. Het is wel een beetje verwant, maar het cheese dat zit er nog een beetje in, de zuivel. Maar daar houdt ik mee op. En het rieden, dat is grotere afstand. Ja, het wie natuurlijk altijd op een SFV-wijn. Nou op een vrachtwijn. Wat is het grote verschil met de SFV-wijn? Je hebt minder contact met klanten. Dat is wel wat nadelig. En hij is wat groter. Het rijden achteruit is wat moeilijk, hè? Vooruit is tellen met erom een bocht te nemen. Maar achteruit dan moet je wat omheen weer. En wat is het mooie aan deze naaie start? We hebben een hele nieuwe uitdaging. Een hele nieuwe oren branden samen te delen. Ja, dat lijkt me wel mooi. En parkers? Nou, zou ik hem erop staan? 30, 54 is de mama koord alsjeblieft. Zal ik het er even in, man? Ja, ik ga nog even voor jou. Nou, hartstikke bedankt. Ik mag het miljoen Toen uur je hier. altijd geweest bent en vroeger ik voor u zwem. Ja, Wat vind je mooier? ik mag graag auto rijden, hè? Ja, zeker. Ja, het klantencontact, dat zegt ze in het begin wel missen. Dat is logisch. Onderwijs heeft net volle mensen die praten. Ja, dat komt op een fabriek te her, maar dat hoort net. Nou ben je het vanzelf net bent om te werken voor een baas, dat verhoort ik. En we kunnen de baas net maar heel dooi.
Als ik 40 uur werk waar ik woon, waar ik Duits was en ik doe het erg Duits, heb ik met de baan niks te maken in principe. Wat vinden jouw klanten ervan dat jij ermee ophouden? Een heel soort vind ik jammer, maar ze begrijpen het wel. Ze zeggen wel nou, als die man nog steeds rijden kan. Maar dat is voor de oudere mensen is het echt jammer. En nou in die nieuwe vrachtwagen, dan wil je voor zelfs al in de gaten houden. Want er zit zo'n tachograaf in en neem alles maar op. Dat heb je net, denk ik. Nee, hier heb ik geen controle, maar dat wel. Ja, je moet op tijd de rust hebben en dan kan je altijd zien wat het best.